Hallo allemaal, welkom bij Deelvloer en vandaag laat ik jullie de wonderwereld van dit bedrijf zien. Hoi allemaal, mijn naam is Ole Hanwijer, ik ben 19 jaar oud, ik kom uit Schaafsanden en ik doe de opleiding VEVA. Ik ben in mijn vrije tijd veel te vinden op het bedrijf Deelvloer waar ik als student werk. Dat doe ik met veel plezier. Deelvloer is een veredelingsbedrijf. Ik sta nu in de afdeling veredeling. Hier worden alle nieuwe soorten gemaakt, geproduceerd en geëxperimenteerd. Hiermee zijn we dus echt vooral bezig binnen ons eigen bedrijf. Nou, als Deelvloer verkopen wij twee verschillende soorten producten. Het is de genetica en het stekje. Het stekje dat wortelbelei hier, dus dat gaat 10 dagen de kas in. Van ja, een klein plantje totdat het de worteltjes heeft. Het stekje verkopen wij weer door aan de verteler. En deze maakt er onder andere dit soort mooie gesant van. Zodat deze ook weer verkocht kunnen worden door de teler zelf. Nou, we hebben drie verschillende soorten gesanten. Dat zijn de Santini, de Pluis en het Ros. Bij de Santini zijn er allemaal kleine bloemetjes op één steel. Bij een Tros zijn het wat meer grotere bloemetjes op een steel. En bij een Pluis is het een hele grote bloem op een steel. Hier staan alle soorten die we ontwikkeld hebben. Die testen we hier op houdbaarheid. Zodat ze bij de consument zo lang mogelijk op de vaas kunnen blijven staan en ze er zo lang mogelijk van kunnen genieten. We staan nu in de koelcel. Hier komt alle stek binnen die uit Ethiopië en Oeganda via de luchthavens van Nederland en België komt. We krijgen per week ongeveer 10 zendingen met een heel wat aantal dozen van dit soort. We zoeken alles uit op soort en deze gaan we dan direct daarna in de koelcel zetten. Wachten tot ze beworteld kunnen worden en dan gaan ze die op de steklijn neerzetten. Dat ga ik jullie zo laten zien. Dit is dus een onbeworteld stekje. Dit is dus gewoon het jonge plantje wat wij hier binnen krijgen. En deze wordt later ook door de dames in de steekrobots gestoken in de potten. Nou, zoals je ziet zijn we nu bij de steeksteekrobots. Die doen alle stekjes die we net hebben laten zien, steken ze in de potgrond. Die doen ze ongeveer 3200 stekjes per uur. Dat zijn in de bak eigenlijk. Dat gaat dus aardig rap. De stekjes die we dan uit de koelcel halen, die worden hier neergezet. En die worden dan door de robots in de bak gezet. Wat ik nu aan het doen ben is eigenlijk de kisten zorgen dat ze in de tuin komen. Hier in de tuin kunnen ze dan geworteld worden. Er staat ongeveer 10 dagen staan. Dat is een klein worteltje in de plant. En dan kunnen we ze doorvoeren naar de teler. Dus dan gaan ze nu even in de kast zetten. Zoals je ziet staan we nu in de kas. Hier staan alle bakken die gestoken zijn met stek. Nou, stek met perspotje ziet ongeveer zo uit. Het stekje zit in de perspot en die kan ik er nu nog heel makkelijk uittrekken omdat het stekje nog niet beworteld is. Nou, het perspotje ziet er zo uit. Er zit een klein gaatje in voor het stekje zelf. In dit gaatje kan het stekje zichzelf gaan nestelen eigenlijk en gaan wortelen. Na 10 dagen in de kast staan wordt het stekje er weer uitgehaald met de kisten en alles. Dan wordt het op de shuttle terug naar de hal gezet en hier gaat het op transport. Nou, we zitten hier bij de bewortelde stek. Deze staan al 10 dagen in de kast en worden weer uitgehaald naar de uitrijterrein. Die gaan dan naar de hal en worden op transport gezet naar onze klanten. Nou, je kan zien dat het beworteld is, dat er allemaal witte puntjes hier zitten aan de zijkanten. Dit zijn de worteltjes van het stekje. Het stekje is dus eigenlijk helemaal geworteld in de perspot en is eigenlijk klaar om naar de klanten te gaan. Ik heb hier zo'n beworteld stekje. Ik kan hier heel goed zien waar de worteltjes zitten. Deze is dus echt volledig beworteld en kan dus eigenlijk naar de klant toe. En het stekje die ziet er ook weer zo uit als die zonder worteltjes. Eigenlijk nog best groot in 10 dagen. En dat gaat dan naar de klant en de klant zet het dan in zijn kas en gaat er gisant van maken. Vond je dit nou een leuke video? Vergeet dan niet om te liken en te abonneren op deze pagina. See you later.